Merkenreclame, maar een kniepeer, maar een hele grote kniepeer. Aha, Goeie, daar ben je wel. Oké. Jan Hierema, kijk op maar. Kom erin, man. Jo, hier mij bellen, dan hier wat naar de tafel. Ik wil naar je tafel hebben. Nou, zullen we even zien? Nee, maar even zien. We zullen even zien. Hij stiert hier, hè? Hartstikke mooi. Nou, we hebben meer rij bij u. Nou, dit is hem. We hebben het hulpelijk hier in volhouden, maar dit is al gebeurd. Dit is gebeurd met deze tafel. Nou, ik wil graag een tafel dit hier past, waar ik nog vlakbij zit, ik in de kroon leggen. Ja. Nou, gewoon. En hij moet ongeveer hetzelfde genre hebben? Ja, ongeveer. Maar een beetje stevig. Ja. Hoe gaat dit er ongeveer op die lengte, Wiebe? Was dat in Michel? Hier bij de vuur. Nou, dit is niet onder van gehoord en dit is hoe heet dit? De hecht is goed, 72? Ja, hij lijst prima. Hier zit. Die kranten zijn mooi van wie Kranten erbij en dat is. Ziet kan jongen. Ik heb alle kanten nu. Daar is maat in Holland hebben? Waar rijden ze Dit is al wat tafel, die wil kwijt. Deze horen? Ja, neem die Die even mooi nemen dan? Neem die dan maar even. Als wij de horen tafel brengen, dan nemen we deze mooi. Dan is dat die maar even. Dan is dat ik niet. Deze doen ze de bolkenhaast. Ja. Krekt op maat is een jong en enthousiast bedrijf in Reduzum. Krekt is het Frieske woord voor precies of exact. Hiermee willen wij uw klanten vertellen dat Krekt op maat sterk is in maatwerk en garantie van secuur werk. We zoeken graag een tevreden klant en we zorgen ervoor dat uw werk goed opleveren wordt. Mijn jongens. Nou, dat is een tafeltje, dat is met Krekt op maat werken, dacht ik. Ja, mooi. Wij sociaal maken we de klant krijgen. Ja. Jo, hier nu zal omkomen, jongens. Ik zie hem ook, man. Ja, dat is mooi. de tafel is klaar, dat is Je moet die hard niet maken. ja, zullen we die oren eerst maar even op? Pak die eerst maar even. Ja, ben ik dus niet dan op. pak zo dat stukje aan even weer, Ja, dan dat is zullen we even zien of we dat ding aan de kant krijgen. Ja. Ik ken open. Even zo aan de kant. Dit weer het enige waar we hier? Ja, is de greep. Nou ja, dat redden wij voor mooi nog. We zetten gewoon even een beetje aan de kantje en dan zijn we zien of we er misschien hebben we er nog door elkaar gehaald dan. Zo. Ja, dan zie je. Kan maar wat, hè? Ja. Zeg dat even dat we er even in de auto sjouwen? Je hebt heel wel gemaakt, hè? Nou, dan leid er maar iemand. We zijn aan erin krijgen. Kijk, mijn krant blijft nou. Dan kunnen we de krant leggen. Ja. Daar gaat hij weer. Mooi tafeltje ben. Nou, hartstikke fijn. Dat dacht ik. En dat duurt nog dan om Alle maten, alles compenseert. Alles klopt, plus en bus. Hey, waar hebben we dit aan? Rek net op maat zeker? Nee. Hoe net op met? Moet even wachten, ik zal er even zien dat het past. Gewoon draaien. Oei. Ja, dat mag wel. Oei. Past nou net, joh. Ja, langer. Ik kan lang net, joh. Nee. Zo. Doe even zien. Dan ben je wel even zonder baten. Dat zo zeker. Ik heb er wel een Deze is te breed. Ja. Hij trekt net op maat. Nee. Wat er dan maar we zijn al niet op maat krijgen. Nou, je moet hem een beetje oppassen. Ja, als je maar een liedje onpassing op maatje door de lied, ik jou van het poort een liedje aan je dragen, dan, nou, dan ben je weer van mij zo dat komt er goed. Nee. Ja. Hij is al een beetje verhoren, zou ik zeggen. Hij zei, we hebben wat liedjes maken. Hij is al Ah, oppassen. met alle passen dingen. Met op passen, dacht ik. Nou, ik kan het door hier. Zullen we eens even zien? Je moet hem maar even bijpakken. Daar gaat hij weer. Ja? Ja. Dit is nu een stukje maatwerk, jongens. Hoe is het in krek? Ja, dit moet ik kennen. Rustig, hè? Ja. Hij gaat er samen terug in. Nou. Wat past dat mooi, hè? Nou, dat is het volgende hebben we heen.
Ik heb wel meer rond gekregen. Je bent zeker? Ja, wat een mooie rondkamers zijn, hè? Zo, stroom er wat omheen. Nou, zeg je Nou, niet keurig, keurig, keurig. Hoe dat zit? Dus ja, wat past er nou mooi? Een plakje verdrukt. Tje, Krantje erbij. kransje erbij. Ja. Past daar, Ja, hè? hè? Nou, ik ben al bang dat de jongen net weer klaar komen zomen. Nou, wat is weg weer dan? Ja, Ja, dat denk ik ook. Ja. Ik weet net. past het er net heerlijk op? Ik heb wel het gevoel dat het net helemaal doogt. Ja, dit is zuur, maat. Wat zeg? Zeg, dus we doen het even oors. Dan past het, zeg, zo past het prachtig, weet je. Dit is maatwerk. Zo past de krant er direct weer mooi op. Toch? Het is een wonder. Ja. Krijg toch maar. Krijg dat maat. Jan Mierma, timmerwerk van de bopperste planken.